Windmolens die kun je in de regel heel erg goed zien, hè, met die grote wieken. Bij watermolens ligt dat vaak anders, zoals hier in Wittem. Want Elle, dat gebouw, hè, je zou het niet zeggen, maar dat is een molen. Ja, dat klopt. Ja, dit is de Wittemer molen. En nou, we zullen straks zien, de molen zit verstopt in het huis. Dus aan de buitenkant valt het eigenlijk niet op. En dit is eigenlijk onderdeel van het landgoed wat hier ooit gesticht is met kasteel Wittem, het klooster. En na verloop van tijd is daar ook de molen bij gekomen. Ja. We hebben het gehad over de biotoop van windmolens. Hier is ook een biotoop, hè? Waar wordt hier op gelet? Nou ja, hier moeten we met name letten of dat we wel voldoende wateraanvoer hebben. Maar niet alleen wateraanvoer, het water moet natuurlijk ook weer weg kunnen. Nou, hoe hebben ze dat gedaan? Nou, bij de meeste molens worden eigenlijk daarvoor vijvers gemaakt. Nou, hier zijn ooit 7 vijvers gemaakt. En hier was dus een verlaging. Hier kon je dus heel makkelijk de beek oversteken. En dat zijn ook ideale plekken om een watermolen te bouwen. Want je hebt dan eigenlijk al een dam waar je het water mee tegenhoudt. Dus daar kun je heel makkelijk een rad voor plaatsen. Nou, die visvijvers zijn vervolgens omgebouwd tot molenvijvers. In sommige gevallen noem je dat ook molenweier. Die houden het water vast en die geven het dan met mondjesmaat af aan de molen die daar dan weer op kan draaien. Welkom in de molen. Lekker koel. Ja. En dan lopen we hier naar boven toe. Dan zie je hier de 3 maalstenen. Even een stukje historie nog, want deze molen is van 1835. Ja. Maar heeft niet altijd dienst gedaan als meelmolen. Klopt, ja. In die tijd was de naaldenindustrie in Aken groot. Daar waren 80 handelingen voor nodig om 1 naald te maken. En een machine, zoals bijvoorbeeld een watermolen, die kon door middel van mechanica, kon die dus veel meer naalden maken in 1 keer dan wanneer je dat allemaal met de hand moet doen. Kijk, en dan hebben we hier een kabouterdeurtje. Bukken. Ja, handig. Pas op voor je hoofd. Ja. En dit is het rad. En dit is ook meteen het unieke van deze molen. Helemaal inpandig. Het water komt in het midden. Ja. Dus alles wat je hierboven zit, zit hieronder dus ook nog. Ja, en dat inpandige zeg je, dat is echt heel speciaal. Ja, want dat zie je eigenlijk bijna op geen enkele plek. Zo. De molen staat hier stil. En waarom? We zitten met een bever. Die houdt het water lekker hoog. Dat is op zich natuurlijk hartstikke fijn. Maar die zorgt er dus ook voor dat eigenlijk het water terugkomt. Waardoor dat de molen zijn water niet kwijt kan. Maar toch heeft de molen even goed nog een functie, hè? Nou ja, buiten het feit dat we hem straks hier weer open willen stellen, is een watermolen ook heel erg belangrijk. Bijvoorbeeld met die zware regenval die we hier hebben af en toe in het zuiden. Juist met die molenvijvers kunnen we water vasthouden en daarna langzaam mondjesmaat afgeven. Zodat ze bijvoorbeeld in Wielren of in Schin op Gul minder wateroverlast hebben. Dus ja, die molenvijvers kunnen echt als opvangbekken dienen.